boodskap te brengen. So, ik had voor jullie lees uit Mattheus. En hoofdstuk 6. Die opstel was. So moet jullie dan bid. Ik ga lezen van de vers 8. Moet dan niet zo wees dat ander niet van jullie vader weet wat jullie nog nodig heeft. Voordat jullie in zijn naam mag vragen. Zo moet jullie dan doen. Onze vader gebed. We hebben gehoord wordt onze vader gebed. Het belangrijkste gebed dat ons allemaal kennen en ons allemaal bidden. Maar ons maken van spotting van die gebed in ons bid vinnig en haastig. Maar die gebed moet niet zo wees nie. Nou heb ik ook eigenlijk daarover praten. Dus ik heb ook met mijn vader kan het net voor die bijeenkomst over van de hele jaar gaat het al zo. Dat ons bid. Allemaal als ons begint, onze vader moet ons samen bid en rustig stadig bid. Niet afjaagzaak, niet. Amen? Amen. En het moet rustig bid met die gebed. Amen? Amen. Het moet stadig bid, niet vinnig het jaag nie. Er gaan niet een beker voor ons gegeven worden. Er gaan niet een prijs voor ons betaald worden. Want Jezus heeft al reeds ons zondes voor ons betaald aan die kruis. Amen? Amen. En ik was klaar, dank je vrouw.